staan. De dames, het medisch team van linkerlicht gaat een ander. Oh nee, ander steekt niet. Yara steekt in een holbe. En dat zijn de Poker Girls. Het doet de vrouw. Muziek weer aan. We gaan Raymond Vleugel. Dat is nummer 14, die gaat eventjes overrijden in de eerste ronde, want de ring die komt er gewoon. Hij kan halen. De ring niet goed heen. Ja, dat heb je dan wel eens, maar dan zijn we blij dat het niet zo erg waait vanmiddag. Want die ringen die hangen aan een magneetje. Ja, dat zou niet eerlijk zijn. Dus Raymond Vleugel mag een keertje over met nummer 14. Proost! En nu staat er waarom al die Nederlanders uitgevallen zijn in de Tour de France. Ze wilden hier bij een ringsteken zijn bij een flesje pil. Tom Ridder komt eraan. Met Marco Ridder, de eerste vlakbak. Je hebt tegenwoordig hele grote vlakmachines die het land nadat het geploegd is mooi glad kunnen krijgen. Met een mooie plattelandwagen en toch een hoop hooi. Een hele zootje was te koop, zei Anita. Zij rijden in een hele mooie deur. Die is uit 1972 en het is een vrij zware trekker. 48 pk, 3. Zou je dan voor een reddingsboot zijn, trok dan de reddingsboot de zee in en daar is hij jaren voor gebruikt. En nu is hij met me toe en sinds 2005 is hij de zin van Jos en Marianne Hoeven. Nummer 12 is inmiddels ook in de baan van Pieterkluivers en Kobi Pauw. En die hebben een hele mooie bolinder, Muntvel, een prachtige trekker. Van 45 pk uit 1952. Goed zo! Nummer 14 is wat meer wild in het land. En het is misschien een beetje luchtiger, maar we aten in die tijd regelmatig haar. En dan weet u nog hoe het kwam. Langer werken en dan tussen bij de nummer 7 komt hier de baan op. En die komt er ook rechter met de liefde staan. En die hebben hem meegenomen van het platteland dragen. We gaan naar nummer 18, van Peter Bleker komt nu de baan in. Ja, goed zo. Een prachtige restaurerende trekker. Helemaal gerealiseerd, nieuwe vlinder, sluiger en noem maar op. En ook de buitenkant moet gerestaureerd. Die nummer 18 heeft 20 jaar buiten staan rondweg. En die dacht van hele ringsteken in lawaai. Laten we hem niet een kwartje verder geven. Ja, dat moet hij dus ook nog doen. En hier is van Kopbleker en Kroetenbleker en Vulker. Een applaus voor de Witlofbands uit de Meren. Geweldig dat jullie hier zijn. Thank you.
Ik denk ook, ga gelijk achter die bus aan. Lisette, ringen inleveren. Lisette, ringen inleveren. En die afbreken met een mooie deur naar 1992. Ja, stop maar Theo, stop maar. Ik stap er hier op. Ik kom zitten op de man en dan met een hand op de zadel recht horizontaal te houden.
58 komt weer in het Vera Wijnke. Wat meedoen hier in Lawaai is altijd erg leuk. We gaan naar de winnaars van vorig jaar, nummer 18. Peter Bleker met Noortje. Noortje Bleker. In een prachtige trekker, een Algaier Porsche. Ahonden Ellen uit 1954. Iemand uit de paarden weer rond. Nummer 20 komt de baan in. Even hard en 30 binnen. Van Conrad, 30 punten. Mooi zo. Ja, tenslotte zijn we hier in wat wij overal voor geregeld. Nummer 7, Theo Schipper. Die heeft natuurlijk de vierde prijs gewonnen van het meest creatieve geheel. En dat staat dus ook nu te vinden op YouTube. Dankjewel. Je zal als eerste na de wet de baan opkomen. Dan de tweede is nummer 16. Dat is van Saskia Nolten met Maris Wijker. Jullie twee vallen in de prijzen, de eerste en de tweede prijs van het mooiste, origineelste trekker. Dan gaan we naar het creatiefste geheel. En dat is nummer 2 als eerste. Dat is Nico Vries met zijn prachtige landbouwwagen met Pedro. Dan gaan we naar nummer 12 van Vierkuizen en Kovital. Met zo'n landbouwwagen met al die talenveren. Wil je je klaarmaken voor de ereronde zo meteen? En dan gaan we... Als nummer 3 mag in de baan komen, nummer 1, dat is van Niels Jong en Mark Nolenaar. Jullie zijn derde geworden bij het creatiefste geheel. En vierde is geworden nummer 7 van Theo Schipper en Barbara Schipper. Jullie zijn vierde geworden bij de mooiste trekker. En hier komen weer wat teleurgestelde sporters aan. Alle punten worden bij elkaar opgeteld. In totaal kun je halen. Nou goed. Tweede prijs met Koop Blauw. Applaus ook voor deze mensen. En dan komt nummer 7. Het Wadwaaierparcours. Ja, en ik zie dat de tellerij nog niet helemaal klaar is. En dan ga ik vast een woordje van dank spreken aan de organisatie. Dat hebben jullie weer mooi gedaan, Annette. Dat hebben jullie weer mooi gedaan. Zeker was Annette Boot, Siska Oosten, Bianca Oosten, Landwezen, Ronald Sivier en Jan Boot die afvatten net als de verkeersregenaars, John Limmen, Jelle Kama, Bianca Limmen, Rijden van Kriet en verder. Gefeliciteerd met jullie prijs, vliegende kiep Annette Schipper en voor de catering van al die deelnemers is gezorgd door Paula Limmen. Mensen, we gaan kijken waar Annette is. Want ik denk dat inmiddels de ringen geteld zijn. Als Annette naar de derde paal wil komen, dan kunnen we het laten weten. Dan wordt het gewoon ordinair hard rijden. Die gaat u lekker nog niet verklappen. De eerste plaats is al bekend. Maar daar wachten we nog even mee om die bekend te maken. Want het is ook altijd leuk om te zeggen wie de tweede en wie de derde is. En dat is helaas nog niet duidelijk. Want er zijn er een aantal die hebben 210 punten gehaald. En die moeten in een barrage tegen elkaar strijden en kijken wie de meeste punten haalt. Wie gaat er in de baan komen? En ik wil graag hebben nummer 8 van Ton Ridder. Nummer 17 van Bram Wester. 18 van Peter Bleker. En dan krijgen we nummer 26 Nico Bijvoet en nummer 34 P. Hoebe. Die deelnemers die gaan strijden om de tweede en de derde plaats.
Eerste plaats is duidelijk, maar dat vertel ik u zo. We gaan een barrage rijden en ik noem ze nog één keer op. Wil iedereen uit de baan gaan en willen de mensen bij de palen de ringen in gaan hangen, dan wil ik eerst nummer 8, Ton Ridder, in de baan. Daarna nummer 17 van Bram Wester. Nummer 18 van Peter Bleker. Nummer 26 van Nico Bijvoet. En nummer 34 van P. Hoeber. Kijk u vooral uit, want ze gaan nu echt hard rijden. En dat wordt opgenomen met de topwatch. Ja. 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 De deelnemers, de tijd die begint bij de eerste paal en die loopt door ook tijdens het keren en houdt pas op bij de derde paal. Dus nummer 8, Ton Ridder, tempo en je tijd gaat nu in. Je moet dus echt je ringen steken. En je moet het stevig doorrijden, hier met paal 2. En ook het keren telt mee, dus de tijd stopt pas bij paal nummer 3. Drie ringen eraf. En dezelfde tijd. Ja, nummer 7 die komt in de binnen. Ja. En nu tempo, want de tijd telt. Nummer 7, en dan proberen we die mensen even uit te baan. Want het gaat nu op tempo, dus het is gemalen.
En dit is de tweede ring. Twee ringen en de eindtijd is neergezet, wordt genoteerd. En dan gaan we op de terugweg in nummer 26. En nummer 26, dat is. En die heeft de ringen er ook aan. Dus dat wordt spannend. Het gaat dus echt om de tijd van nummer 2. Ja, eindtijd is bekend en heeft een ring. Dus het gaat erom, die heeft de meeste ringen en de beste tijd. Die wordt nummer 2. En degene die daarna op tijd de auto in de weg gehaald. Ja, maar bij jou. Die feestblijven, ja. Dus met deelnemers, hou je nog even gereed. Want er komt nog een ereronde voor plaats 1, 2 en 3. Ja. Ik kreeg telefoon. Ja. Eerste toren. Leuk dat jullie mee gedaan hebben. Wij hebben weer genoten van jullie. Want dankzij jullie is dit toch wel weer een onvergeten festijn geworden. En we zijn ook altijd weer blij dat er geen ongelukken gebeurd zijn. Senior EHBO aanwezig was. Maar niet nodig. Overleg even met Josh. Wat we daarmee doen. En volgens mij zo wezen naar de stal. Ik heb het blaadje niet. Wat heb jij meegenomen? Oh, die, ja. Dit is een ander, ja. Hoor, hè? Plaats, ja. En mensen, ik kan u alvast verklappen, degene die vandaag ingevallen is voor Piet Lakenman, en dat is Klaas Bobbeldijk. Nummer 5, hè? Nummer 5 is de eerste prijs. Nummer 5 is de eerste prijs voor Klaas Bobbeldijk met Nico Vlaar. En die had hoeveel punten? 220. 220 punten. En dan komt de tweede en de derde prijs. De tweede prijs is voor Nico Bijvoet. En de derde prijs is voor Bram Wester. Dus de tweede prijs is voor Nico Bijvoet. Nummer 26. En nummer 17, Bram Wester. Deze instaander, die hadden de derde prijs. Mag ik verzoeken, zing in de baan. Nummer 5, nummer 26 en nummer 17. In die volgorde hebben we... En hij haalt die gelijk de eerste prijs weg. Met 220 punten van de 240. De tweede prijs is nummer 26. Dus die mag als tweede de baan in komen. De eerste die de baan in komt is nummer 5, Piet Lakenman. Klaas Bobbeldijk. Klaas Bobbeldijk. Kom alsjeblieft de baan in, dat je krijgt hier ons allen een hartelijk applaus. En nummer 2, Nico Bijvoet met nummer 26. De tweede prijs. En Bram Wester nummer 17. De derde prijs. Heel even wachten op de bus. Die mag ook applaus, maar het applaus gaat vooral naar jullie van vanmiddag. Voor het werk wat jullie gedaan hebben. Daar is nummer. Ik ben hier bijna, ik wil dat niet.